Alleen knipperen, alleen knipperen. Niet aan je ogen. Oh, dit doet pijn, dit doet Niet pijn. aan je ogen. Alleen knipperen, alleen knipperen. Rustig, rustig. Ik zei toch dat het pijn doet. Ik zei dat het pijn doet, man. Rustig aan. Rustig, rustig, rustig. Rage quit. Het is zo vliegen. Ja. Oké, loop door naar links nu. Links is de wasbak en de spiegel. Links onder. Nee, achter je. Achter je, precies achter je. Om de Oh my god, ja. Hand zit er nu boven, nu Dat naar is de beneden. spiegel. Ja, dat is de ding en dat is de wasbak. Ja, daar is de kraan. Michael, kijk eens. Probeer je ogen een beetje open te doen. Ziet deze wc niet een beetje anders uit? Ben ik in een meisjeswc? Ja, je bent in de wijze. Nee. Rechtdoor. Hier. Ja, bijna nog iets verder. Dit is de wasbak.